2 van de 3 vertochten die juist onhouden waren in verband met de dierlijke shitpartij in Jesterwoude ben we vrij. De derde, een 29-jarige inwoner van het dorp, zit nog heel niet verst. Hij was kwart na de shitpartij onhouden. Een 51-jarige inwoner van Jesterwoude kan bij de shitpartij om het lippen. Het is net ter jochte dat Benedij verbleef Fleurtje Bellefleur op het Jereveen vriendelijke sletten is door de gemeente. Dat had de oude rugbank niet correct bepaald. Het Dij verbleef hier alleen nog toch de GGD-sletten worden mochten en net op de burgemeester van het Jereveen. Er worden eind 1 oktober geen mensen ontslaan bij Veenstra Verwarming op het Jereveen. De vestiging van Veenstra gaat eind hier wel dicht. Voor het ontslagverbod is van de week gestaakt. In het sociaal plan is al praat dat het bedrijf beziekjes zal om dwongen ontslag aan vat te komen. De gemeente van Haas jouwt toch rond voor de vestiging van een sloopwerf in Haas. Burgemeester en wethouders zijn tjens aan sloopwerf uit vrees voor imago-skeer en negatieve effecten op het toerisme. Ik leeuw BMW net dat het bedrijf een protternije banen opsmiet. Joen draait de wind naar het noordesten en vriest het hier 2 graden. Morgen een beroemde loft, maar kans op sneeuw. Het is dan 2 graden boven 0.